Welkom allemaal bij de laatste keer aan tafel. Muziek.
nu speech. Maar doe maar. Ja? Dus jij gaat voor mij iets schrijven met een nieuw woord voor schoonheid. Een nieuw woord voor schoonheid. Whoa!
kwelen en roepen dat die hopelijk open kan. Ja? Doe mee, kom. Laat een keer zien. Met dat schild? Met dat schild, ja. Maar God. Een vrouw in kleding. Op zijn oude handen dan. Afleidingstactiek. Ik zie het, ja. We zijn allemaal afgeleid. Is die deur al open? Hoe zit dat? Thank you.
Je bent heel mijn leger aan het overpakken. Ja. Ah. Maar zeker zijn er geen spion zijn. Ja. Want als dat blijkt dat dat wel is. Ja. Oeh. Het gaat nog niet goed. Nee. Als je het niet meer ziet, luister, generaal, alstublieft.
generaal te heer. Toen daar zat die Opolos bezig was over dat houten paard, dacht ik ja! En tegelijkertijd dacht ik nee! Want, stel dat je met een houten paard in een stad gaat staan waar soldaten in zitten, maar die Trojanen, die kennen een gewoon paard. Dus je ziet onmiddellijk van, dat is een houten paard. Die zijn stom, maar niet zo stom. Nee, dat begrijp ik. Dus, dacht ik, als we nu eens uit hout een dier maken dat ze niet kennen. En ik ga echt losse pols nu, hè. Losse pols. Laten we een magisch beest pakken. Met een bek. Ja, met een bek van een vogel. Ja. Ja, en tepels. Wat? Ja! Oh, ik was zo ver nog niet. Tepels. Van een dier. Van een soort dier dan. Ja. Mammalius. Ja. En om ze helemaal zo te maken, hangen we daar vanachter zo'n houten ei aan. Om te suggereren dat dat beest eieren ligt. Maar ik ken zo'n dier. Wat? Dat komt voor in de Trojaanse mythologie. En er wordt gesproken van als dat dier verschijnt, dan verlaten uw dochters de stad. Dat is wel raar, Pieter. Ja. Man, we hebben veel betere mythes, man. Olympus boven alles. Ga Olympus. Ja. Sabina! Ik vind het ook plezant dat wij mee mogen doen met het leger. Die man zo'n vuile kleren aan, ja. Man. Dat kunnen wij ook wel. En stinken! Ik word er helemaal opgewonden van mannen zweet. Ja. En die kunnen roepen aan mij. Die staan daar echt al 3 weken zo. Ja. Wij gaan ooit afvallen. Bonken, man! Bonken! Bonken, man! Zeg! Ja? Nu heb ik toch iets gelezen? Man, kun jij lezen? Ja. Allee. Maar ik heb dat geleerd. Maar dat is niet normaal. En een hele oude boek. Een boek zelfs. Heel veel stof op. Wat is dat zo? Heel veel pinkament op elkaar gebonden. Ja, met liedjes. Zeg, meisje, ik zal dit voor dinges in strooien. Dan kunnen wij nog al wat dingen leren, denk ik. Ja. En daarin staat ja? Dat we uit de stad moeten gaan. Als er een beest verschijnt. Maar is het waar? Ja. Maar alleen die Grieken? Ja. Dat zijn toch wel beesten, hè? Oh, dus jij wilt zeggen dat wij sowieso de stad uit moeten? Nee, dat is geen plan. Ik vind anders wel knappe mannen, die Grieken. Ja, die hebben reus. Dat zeg ik, ja. Oh, en die lichte wal van vetokaas. Oh, man. Ah wel, ik zal je goed kijken naar dat beest. En dan ga ik komen namen en dan zullen we. Ja, en breng de meisjes mee dan, hè? Ik zal. Ik heb helemaal...
Kurimastia! Jij bent Kurimastia! Ik ben ook Kurimastia! Ja, wij zijn Kurimastia! Kurimastia! Oh, dat is... Oh, man, ik voel mij helemaal... Wow! Oh. Kurimastia! Ik voel mij klein nu, maar nu niet meer... Oh,
jongen. Maar Herakles, hoe sta ik met u? Vogelbijtdier. Ja. Een probleem is dat er enorm veel bomen zijn gekapt om katapulten mee te maken. Ja? Dus ik heb alleen een voorlopig nog wat sprokkelhout gevonden. Maar ik ben al begonnen en dit is zijn teennagel. Ja. Aanschouw het vogelbijtdier teennageltje. Ik heb nog 4 dagen. Om heel dat dier klaar te maken. Of anders... Oeh. Oh, het universele symbool voor mijn kop eraf. Ik begin er aan. Een uur later. Een dag later. 2 dagen later. Ja, R12.
eten al klaar is. Hoe is het bij hem over het stappen? Ik zie eten. Niet! Ik zou voor de verre kamer nog even blijven staan. Ah, goed weer vandaag, hè? Ik heb nog iets achter mijn oor. Ah, Stijn, ik weet wat ik graag heb van vandaag. Ja, ja. Hier, Stijn. Ah, ik ben zo benieuwd om uw gezicht te zien als deze. Niet meer nodig. Ik beeld alleen straks, we zal je eruit zien. Kom. Thank you.
Dat Sjaan zat hier alles in strooi's. Kriek, steek eens in brand. Al gaat de leugen nog zo snel.